Je pensioen lijkt misschien nog ver weg, maar toch loont het om er al vroeg mee bezig te zijn. Maar hoe begin je met pensioensparen? En welk voordeel levert het je op? Wij vragen het aan HBVL financieel expert Philippe Gijsels. Hanna. Philippe, natuurlijk, als je jong bent, dan ben je nog niet bezig met je pensioen. Maar waarom is het toch al belangrijk om te beginnen met pensioensparen? Nou, misschien de allerbelangrijkste boodschap van allemaal. Je zegt het zelf, je bent er misschien niet mee bezig, maar je zou moeten. Want hoe vroeger je daarmee begint, ja, je gaat een bepaalde pot geld proberen bij elkaar te harken. Ja, hoe sneller je dat doet, hoe meer en hoe langer het geld ook tijd heeft om te werken, zoals we dat zeggen, en meer te worden. Dus dat is misschien de belangrijkste boodschap. Het tweede is natuurlijk, ja, je hoopt daar een bepaalde meerwaarde te creëren als je investeert in obligaties of in aandelen, fondsen die daarin zitten. Ja, dat gaat over de jaren normaal gezien meer waard worden. Dat is belangrijk. En dan ook heel belangrijk waarschijnlijk is de fiscaliteit. Het is fiscaal zeer voordelig. Je pakt al direct 30% dat je van je belastingen terugkrijgt. Ja, dat betekent eigenlijk dat je meer in die pot steekt. Dus als we het hebben over belastingen, ja, het is ook zo, misschien is het ook zo dat de pensioenen die wij gaan krijgen, maar vooral de jonge mensen gaan krijgen op het moment dat ze in pensioen gaan, niet meer voldoende zijn. Dus zelf een potje opzij zetten is waarschijnlijk wel een goed idee. Oké, en hoe begin je er dan aan? Wel, er zijn eigenlijk twee grote manieren, systemen zal ik maar zeggen. Eerst is een pensioenverzekering. Dat is een verzekeringsproduct wat een bepaalde interest geeft over een bepaalde tijd. Het tweede is eigenlijk via een fonds, een pensioenfonds. En dan natuurlijk zit je met obligaties en aandelen, net zo'n beetje zoals een klassiek fonds, waar je ook zelf kan bepalen de risicoklasse. Neem je veel aandelen, neem je minder aandelen en zo verder. Oké, en spaar je dan best maandelijks of doe je 1 keer per jaar een grote storting? Wel, dat hangt er een klein beetje vanaf. Als je met zo'n verzekeringsplan zit, ja, dan gaat het over interest accumuleren. Dan zou je zeggen, doe maar onmiddellijk alles op 1 januari. Dan heb je onmiddellijk een heel jaar rendement wat je erbij krijgt, interest. Als je kijkt naar iets wat een fonds is, waar ook aandelen in zitten, dan zou ik eigenlijk persoonlijk de voorkeur hebben om het in stukjes te doen. Ja. En er is, als je zegt, wat is daar het voordeel van? Wel, je spreidt het risico. Markten zijn volatiel. We hebben dus nog eens op een uitzending ooit gezegd, als volatiliteit de ziekte is, dan is spreiding en tijd zijn de heelmeesters. Dat heb je daar. En als ik de slechtste periode neem die we ooit in de beurs gehad hebben, gelukkig ook van voor mijn tijd, want zo oud ben ik nog niet, maar de crash van 29 en de depressiejaren van de jaren 30 daarachter, wel iemand die aan de vooravond van de crash een bepaalde som in de markt had geïnvesteerd, moest eigenlijk wachten tot na de Tweede Wereldoorlog voordat hij boven water was. Als je over heel die periode, slechtste periode die er was, iedere maand had geïnvesteerd, was je er eigenlijk al uit aan het einde van de jaren 30. Dus spreiding is wel heel belangrijk. En Philippe, bij die pensioenspaarfondsen heb je vaak de keuze tussen defensief, dynamisch en al wat daartussen zit. Waarvoor kies je eigenlijk best? Wel, dat hangt natuurlijk van iedereen zijn wat dan risicoprofiel noemt af. Sommige mensen willen graag wat meer risico en dan nemen ze wat meer aandelen. Andere mensen zijn wat defensiever, zoals met klassieke fondsen. Met ETF's willen dan misschien wat meer obligaties. Nu, ik denk, en dat is een heel persoonlijk punt, maar je vraagt het mij, dat je zegt, ja, iedereen zegt dadelijk aandelen is risicovol, obligaties minder. Dat geldt waarschijnlijk op relatief korte termijn. Maar als je praat over een periode van 40 jaar, wel ja, dan zijn aandelen eigenlijk ook niet zo risicovol. Dus ik zou, als je er jong mee begint, zoals we dat graag hebben, toch kiezen voor een serieus stuk aandelen. En tot slot misschien een kritische noot, maar er wordt wel eens gezegd dat beleggen in ETF's veel meer rendement oplevert dan zo'n pensioenspaarfonds of een pensioenverzekering. Hoe kijken jullie daarnaar? Wel, het is zo dat die niet zoveel van elkaar verschillen dan je op eerste zicht zou denken. Een pensioenverzekering, dan zit je meer in vastrenten, dan zit je in rentes. Maar als je kiest voor een fonds, ja, dan kan je de verschillende risicoklasses kiezen die je ook voor een klassiek fonds kan kiezen. Maar met pensioensparen heb je natuurlijk het fiscale voordeel. Je begint al met een voorsprong aan de race van 30%. Je kan nooit natuurlijk heel veel in zo'n pensioenspaarfonds steken. Dus een idee zou zijn, doe dat al. En vul dat dan aan met ETF's en fondsen en andere dingen. Het een hoeft echt het andere niet uit te sluiten. Oké, super. Heel erg bedankt voor de heldere uitleg, Philippe. En wil jij ook beginnen met pensioensparen? Lees meer advies in de column van Philippe in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.